What's up mensen? Ik weet het is verschrikkelijk warm. Ik heb er zelf ook last van. Toch hoop ik dat jullie een topdag hebben. Het is een beetje een gekke week geworden, want ik heb vakantie. En ik ben expres nergens naartoe gegaan, omdat er natuurlijk een pandemie gaande is. En ik die risico's een beetje probeer te vermijden in ieder geval wat dat betreft. Dus ik heb gewoon vakantie. Ik denk, ik ga ontzettend veel gamen. Ik kom bijna niet aan gamen toe, joh. Als ik in de woonkamer op de bank zit, dan glij ik gewoon van die bank af. En is het ook daar veel te warm. Hier in de studio hoef ik er nog niet eens over te beginnen. Jullie hebben denk ik zelf afgelopen zondag gezien toen we die GTST Sport Races reden. Het was verschrikkelijk. We hebben het overleefd. We gaan vandaag weer verder met Halo en we zijn ongeveer op de helft van de game. We zijn bij de missie Floodgate. Er wordt een nieuwe, oude vijand geïntroduceerd hier in Halo 3. Ga vooral kijken wat het is. Het belooft in ieder geval erg spannend te worden. Na deze missie zijn we over de helft van de game en begint het verhaal pas echt op te pikken. Dus blijf het vooral in de gaten houden. En voor nu, veel kijkplezier. Oh, en aanstaande vrijdag zit ik eraan te denken om Turtles in Time te kiezen voor Flashback Vrijdag. Laat vooral heel even in de comments weten of dat iets is waar je op zit te wachten. Jongens, thanks. Voordat we beginnen, even een slokje bloedhete koffie. Oké, let's go. Halo 3, we zijn bij de missie Floodgate. En voor degene die dat niet weet, dan gaat het aan. Dan gaat het aan. En je gaat nu over enkele seconden zien waar ik het dan over heb. Dit is Floodgate. Halo 3 zit op de helft. Flood. It's spreading all over the city. How do we contain it? Find the crashed floodship. Overload its engine core. We either destroy this city or risk losing the entire planet. Do it. Chief, make your way to the crash site. Kijk jongens, de flood die heeft zijn weg naar aarde gevonden dus. De Ark, dat is wat hier achter is. De Ark is opengegaan. Althans, het is niet de Ark, het is een portal naar de Ark. En in één keer kwam er uit Slipspace een floodschip. Een floodschip die we nog kennen uit Halo 2. En als je één ding weet over de flood, is dat ze behoorlijk vervelend kunnen zijn. Kijk, daar zijn ze al. Shotguns werken over het algemeen vrij goed. En zeker wanneer je tegen een heleboel kleine spores vecht, is deze assault rifle een... een blessing. Fall back. Fall back. Sergeant, come on. Ik ben er toch, joh. Oké, laten we kijken. Heb je hier het goede zin? Ja, zeker. Kijk, dat is die shotgun waar ik het over had. Ik weet niet of je bekend bent met de missie The Library uit Halo 1. Daar hebben deze flood dus gewoon rocket launchers, hè? En die schieten ze als machine guns. Gaat helemaal nergens over. Make short work of this abomination. Even restocken met ammo. Ja, waar moeten we heen? Hier naar binnen toch? Dacht ik. Kunnen we hier niet naar binnen? Nee. Oh, dan naar boven. Ik kan zeggen, we moesten ergens naar binnen hier. Hier zit nog geen clamber optie in, dus als je de ramp net niet haalt, dan heb je gewoon pech. Uh-oh. Ze staan vaak ook nog een keertje op, hè, daarna. Kijk hier. Daar komt hij. Ik heb tijd voor een shotgun. Oh. Ik weet niet waarom hij ontplofte, maar... Hè? Ik heb hem echt zeker 3 keer volgeraakt met de shotgun. Kijk, het is de bedoeling dat je ze meteen opbreekt daarmee. Kijk, deze spat uit elkaar.
Dat is wat je nodig hebt. Reload. Hoe was die mis? Hoe bestaat het? Oh, heel passen. Dat was een marine, maar die was aan het transformeren volgens mij. Dat was een granaat. Die was goed gemikt. Oké, nu? Lijkt wel alsof die checkpoints soms even duren. Nou, we moeten daar naar boven, denk ik. Het is een gok, maar... Oeh. Doe mij die maar. Doe mij die maar. We hebben een flamethrower. Een vlammenwerper, jongens. Het loopt alleen zo langzaam altijd, jongen. Echt verschrikkelijk. Echt verschrikkelijk. Chief, I can't trust you at everywhere. It's not safe. The grave mine, it knows how to do that. Kijk, ik vind deze tussenstukjes met Cortana vind ik echt heel tof. Maar waarom moet hij dan meteen zo slow-mo lopen? Laat me gewoon normaal doorlopen ook. Dat doesn't make sense. Hier komen ze allemaal, let maar op. Kill him with fire! Volgens mij hebben ze allemaal. Ja, super hot. Dan weten ze ook hoe het is om hier in deze studio te zitten op dit moment. Hè? Bijna net zo heet als deze vlammenwerper. Ik weet niet of jullie gisteren ook... Night City Wire hebben gekeken. De tweede aflevering van Cyberpunk 2077, CD Projekt Red. En het ging een beetje over de verschillende afkomsten in de game. Je kan natuurlijk een nomad zijn. Je kan een street kid zijn. Oh, wacht even hoor. We werken dus samen met de elite, hè? Dankzij de Arbiter. Maar je kan dus kiezen tussen Nomad, Street Kid en een Corpo. En ik zat al een beetje voor mezelf te kijken. Ik denk dat ik toch voor het baller leven van een Street Kid ga. Dat zag er best wel tof uit. Ik moet zeggen, Nomad zag er ook heel vet uit. Ik denk alleen Nomad is een echte Jelle rol. Die moet Jelle gewoon lekker gaan nemen. Ik denk dat ik voor Street Kid ga. Die Corpo zag er op zich ook wel cool uit. Het deed me een beetje heel erg denken aan die Wolf of Wall Street en überhaupt Wall Street, die film, dat soort praktijken. Het zag wel vet uit, maar als je in de wereld van Cyberpunk zit, weet je wel. En natuurlijk corporatisme, dat is een heel groot onderdeel van de game. Maar dan wil je toch niet met zo'n achtergrond... Nee! Dan wil je toch niet met zo'n achtergrond spelen. Oké, die vlammenwerper is cool. Maar hij is echt veel te langzaam. Maar dat wil je toch niet met zo'n achtergrond spelen? Zeg maar... Alsof je dan kiest om een accountant te zijn. Bij Disney of zo. Want dat is waar je uit kiest. Nou, dus het gaat Street Kid voor mij zijn. En elke komaf heeft dus ook bepaalde perks. Waarmee jij... bepaalde stukken in het verhaal beter kan afleggen. Zo weten een corpo guy bijvoorbeeld altijd heel goed de juiste intent van een deal te snappen. Street kids hebben er minder. Oh, wauw. Dat was gewoon een rocket launcher. Daar was ik bijna... De Shaak! Maar ik vond het er heel erg vet uitzien. En ze lieten ook meer gunplay zien deze keer. En dat was... Nee, ik ga weer dood. Nee. Je moet echt al die spores zo killen, want die reviven dus weer door je
flood, zoals je hier zag. Maar, die gunplay liet ze ook zien gisteren. En hoe je guns kunt upgraden en hoe die dingen levelen, hoe de progressie in elkaar steekt. Het zag er goed uit. Het was ook het enige waar ik me eigenlijk nog een beetje zorgen over maakte met Cyberpunk 2077. Kijk, het ziet er fantastisch uit. Het gaat een geweldige RPG worden natuurlijk. Maar als je je gameplay vanuit een first-person shooter perspectief is, dan moet dat gewoon goed voelen. Als het niet goed voelt, ja, denk ik toch weer op twee gedachten. En ik trek misschien een hele rare kop, maar ik moet niezen. Maar ik kan hem nog net inhouden. Maar als het dan niet goed voelt, neemt dat behoorlijk wat weg van de ervaring. Maar terwijl ik dat zeg, denk ik gewoon aan de Outer Worlds en een Fallout. Die natuurlijk wel vette guns hebben, maar ook nooit echt qua first-person shooter de exact juiste feel hadden wat dat betreft. En het is ook geen first-person shooter, maar wel als je speelt vanuit dat perspectief wil je dat dat gewoon goed is natuurlijk. Oh, ik ben granaat aan het rondgooien. Oh, die hoort bij mij. Sorry, Arbiter. Sorry, bro. Ik ben zo blij dat we niet meer zoveel met de Arbiter hoeven spelen in deze game als bij Halo 2. Dat haalde voor mij echt een hoop van de lol weg. En Halo 5 dacht ze, laten we het gewoon nog een keer doen. Alleen dan dit keer met Spartan Locke. Die nog saaier bleek te zijn dan onze grote vriend de Arbiter. Wat knap is. Want ondanks zijn hele vette diepe stem. Dat geldt trouwens voor beide. Zijn echt hele saaie characters. Tenminste maakt de Arbiter dan nog een toffe story arc mee. Maar dat heeft dingen helemaal niet. Spartan Locke. Ik hoop ook echt dat hij niet in Halo Infinite zit. Oké, dan gaan we weer heel langzaam lopen met de vlammenwerper. Ik vraag me af hoe snel ik hier alweer spijt van ga krijgen. Oh, deze dingen zijn zo vervelend. Oh, ik was ze helemaal vergeten. Die dingen zijn vervelend. Ze blijven ook nog veel te lang doorlopen wanneer je ze eenmaal in de fik hebt gezet. Oh, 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 oh. Super hot. Even kijken. Die energy sword kan wel heel handig zijn. Oké, laten we eerst zoveel mogelijk van deze gasten omleggen. En dan wanneer die op is. Oh, wat? Een vlammenwerper die overhit kan raken? Wat? Dat heb ik nog nooit meegemaakt in een game. Hey, hoe dan? Was ook goed om te horen dat shield geluidje ook weer in Halo Infinite zat. Deze dingen. En ik knoei hier koffie. Deze dingen zijn echt heel vervelend. Die kruipen straks ook op muren en noem het allemaal maar op. Oh, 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 oh. Ja, hij is bijna op. En dan gooien we hem weg. En ik wilde eerst die machine gun daar pakken, maar oh, wow. Ik heb ook geen dingen meer. Geen grenades. Daar is er bijvoorbeeld eentje. Oh. Ik vind het design van de Flood vind ik wel echt geniaal. Ik weet niet of je ook Halo Legends hebt gezien op Netflix. Daar zitten ook een paar hele toffe verhalen bij, man. Ik weet niet of die nog steeds op Netflix staat. Dat is echt al een hele poos geleden. Maar Halo Legends moet ik nog wel even kopen op Blu-ray. Want ja, als echte Halo fan moet je die gewoon hebben. Het is ook gewoon echt tof. Wat zullen we doen?
Laat hem ruilen. Gaan we helemaal hem. Met de banhammer. Maar laat... we hadden het net nog over Cyberpunk. Laat vooral even weten met welke achtergrond jij aan de slag gaat. Voor mij gaat de Street Kid worden. Oh. Do not be afraid. I'm not. I am peace. I am salvation. Klinkt bijna als... I am your shield. I am your sword. Gaan we hier nou Cortana ook weer terugvinden? Ik geloof het wel, hè? Oh, shit. Ik heb geen lange afstand wapens. Dat is hier wel een probleempje. I am a timeless curse. Join your voice with mine. And sing victory everlasting. Oh, wacht, is het hier al? Nee, het is nog niet hier volgens mij. Of wel? Ja! Hier is Cortana. Cortana. Hi, Charity. The Prophet's holy city is on... Cortana. Reclaimer. I must act quickly before your construct suffers any further trauma. Leave her alone. If we do not take this device to a safe location, somewhere I can make repairs. On Halo, you tried to kill Cortana. You tried to kill me. Protocol dictated my response. She had the activation index, and you were going to destroy my installation. You did destroy my installation. Now I have only one function, to help you reclaim... Ik vind 343 Guilty Spark echt heel tof. Heel tof character. Ik zou echt niet zo makkelijk vertrouwen, hoor. Oké, sure, whatever. Gaan we nu eindelijk naar... Will it live, Oracle? Can it be saved? Uncertain. This storage device has suffered considerable trauma. Its matrices are highly unstable. Perhaps one of our technicians. That will not be necessary. Chief! Success! Hi, Charity. The Prophet's holy city is on its way to Earth with an army of Flood. I can't tell you everything. It's not safe. The Gravemind, it knows I'm in the system. It's just a message. Let it play. But it doesn't know about the portal, where it leads. The Ark! On the other side, there's a solution, a way to stop the Flood without firing the remaining Halo rings. Oh! Hurry, Chief. The Ark. There isn't much time. I'm sorry. No matter, Oracle. We've heard enough. Ik moet wel zeggen, ik vind het design van Cortana in Halo 4 echt on point. With the brutes and the bastard truth. Fine. We'll remain here. Hold out as long as we can. Did you not hear? Your world is doomed. A Flood army, a grave mother, has you in its sights. You barely survived a small contamination. And you, shipmaster, just glassed half a continent. Maybe the Flood isn't all I should be worried about. One single Flood spore can destroy a species. Were it not for the Arbiter's Council, I would have glassed your entire planet. Sir, with respect, Cortana has a solution. Cortana? Did you see her condition? How damaged she is? She could be corrupted for all we know. Her solution could be a Flood trap. We should go through the portal. Find out for sure. What we should do... Welke opties heb je anders, Captain? That this is humanity's final General, stand. Whatever. Here. At Earth. We go, we risk everything. Every last man, woman, and child. If we stand our ground... We might just have a chance. Bullshit. If your construct is wrong, then the Flood is already won. I'll find Cortana's solution. And I'll bring it back. Bring it back. Earth is all we have left.
You trust Cortana that much? Sir. Yes, sir. This is either the best decision you've ever made or the worst. Hell of it is, Chief. I doubt I'll live long enough to find out which. Sergeant Johnson! Is dat Buck trouwens, daar? Lijkt er wel op, toch? Of zijn het allemaal gewoon ODST's? Wat is deze campaign toch gruwelijk, jongens. Ongelooflijk. Ik vind hem zelfs toffer dan Reach. Dat was de Misty Floodgate, jongens. We gaan vanaf nu richting The Ark. Waar we een wapen proberen te vinden tegen de Flood. Dat zie je volgende keer. Voor nu wil ik jullie bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje omhoog achter te laten. En vergeet ook niet te abonneren. Daar ben ik jullie ontzettend dankbaar voor. En voor nu wens ik jullie nog een hele fijne, coole dag. Later.